Hey iedereen, welkom terug hier in Disneyland Paris. Welkom terug hier on the channel. In deze video is het weer tijd om een nieuwe resto te proberen. En voor vanavond kiezen we voor Captain Jack's in Adventureland. Honger? Kom maar mee. Captain Jack's is niet meteen een van de goedkoopste opties wanneer het op food aankomt hier in Disneyland Paris. Maar toch wel zeker een van de meer bijzondere. Er zijn twee menus. Eentje aan €55, de Pirates Treasure menu. En één kindermenu aan €30. Elk menu bestaat uit starter, main course en dessert. Altijd keuze uit 3 verschillende gerechten, waarbij er altijd eentje vegan is. Nu, zoals ik al zei, het is vrij prijzig, maar de experience is dan ook wel echt bijzonder. De vaten wijn of de vaten rum staan al klaar voor ons. We hebben een reservatie om 5:30 vanavond. Wat ons eigenlijk nadien nog ruim de tijd geeft om toch ook nog Tales of Magic mee te pikken. Ik ga ervan uit dat dit de mensen zijn zonder reservatie die daar zitten. Hoewel ik niet weet dat dat eigenlijk mogelijk is. Misschien weten jullie het, misschien weten jullie het niet, maar Captain Jack's de Resto is gelegen in de attractie van Pirates of the Caribbean. Wat toch een heel bijzonder plaatsje eigenlijk is om een resto gaan te steken. Geen idee naar welke tafel men ons brengt. Ik had gehoopt aan de waterkant te zitten, maar ik denk niet dat kiezen meteen een optie was. Oh. En hier is onze tafel. Oké, we hebben eigenlijk best wel een leuke tafel. Het menu van Captain Jack's. We hadden buiten al eens gekeken. Wordt een menu aangeboden aan €55. En dan is er elke keer keuze uit 3 voorgerechtjes, 3 hoofdgerechten, 3 desserts. Waarvan er altijd 1 vegan optie is. Nu, als het hier op de voorgerechten aankomt, zou mijn voorkeur eigenlijk gaan naar de gevogelte snippers met de groene papayasaus. Hier zit een beetje twijfelen. Die is niet echt een hoofdgerecht dat mij aanspreekt. Het is allemaal een beetje Creoolse keuken natuurlijk. Maar men bracht ons ook dit hier. En dit ziet er eigenlijk wel bijzonder lekker uit. €40, niet verkrijgbaar in het menu. Dus toch wel iets wat aan de duurdere kant. En dan kunnen we kiezen tussen de, even kijken hier, de grilled jerk chicken sandwich. Het zijn eigenlijk gamba's, gerookte cheddar, ook nog wat groentjes erbij, mayokfrietjes, chili ketchup. Lijkt mij ook iets spicy en ziet er eigenlijk best wel goed uit. Maar dan moeten we wel afzien van het menu dat we hier hebben. En moeten we ook voor de voorgerechten wel even à la carte gaan kijken. Nu, ik denk dat ik daar eigenlijk ga voor de garnalen en Antilliaanse avocado-puree met passievruchtdressing. Ofwel voor de keshiveh van tonijn, koriander en geroosterde sesamolie. Daar moeten we nog even over nadenken. Oké, tijd om te proeven. Laten we gaan voor gefrituurde taco. Maar vooral laten we gaan voor de ceviche. Super lekker. Net niet te veel koriander erin, want koriander is helemaal mijn ding niet. Maar dit is ook niet te spicy. Voor de mensen die een hekel hebben aan extreem spicy food, want dat zou je kunnen verwachten in de Creoolse keuken. Dat is helemaal niet het geval. Het is heel zacht, heel sweet, heel lekker. Lekker voorgerechtje, wel enkel verkrijgbaar à la carte en niet in het menu. Aangezien deze tafels nog niet bezet zijn, ga ik toch snel even kijken richting de waterkant. Want zoals ik al zei, alles geeft eigenlijk uit op de attractie hier van Pirates of the Caribbean. En als je heel goed kijkt, er komt net een bootje aan, ga je de bootjes zien voorbij varen. Daar is er net eentje. Dat is eigenlijk best wel cool. Het geeft ook meteen een sfeertje, net alsof je in de Caraïben aan het dineren bent. Maakt het toch wel net extra bijzonder, eerlijk gezegd.
De resto is ook gevuld met heel veel piratenvlaggen van de verschillende piratencrews. Zoals hier bijvoorbeeld. Het is niet super druk in het restaurant, heb ik het gevoel. Maar ik loop gewoon even rond om jullie te laten zien hoe groot dit is. Nu, dit komt wel een aantal keer terug. De wanted posters zien we een aantal keer verschijnen. En zoals jullie zien, wij zaten nu relatief dicht bij het water. Maar het kan ook anders, want nu zitten we eigenlijk op de bovenste verdieping van het resto. Eigenlijk het hoogste niveau. Maar ongeacht waar je zit, het is overal even donker, maar ook even sfeervol. Weer een nieuwe wanted poster hier van Davy Jones. En het piratenschip zie je eigenlijk daar op de achtergrond. En daar begint eigenlijk, want de laatste tafel die je daar ziet, dat is eigenlijk het punt waar de attractie van Pirates of the Caribbean eigenlijk begint. Dus je hebt de boot en hier onderaan heb je eigenlijk de octopus als je de attractie doet. Super gethematiseerde resto. En hier is ons hoofdgerechtje. Pulled grilled chicken sandwich. Eigenlijk een hele grote portie. Mayokfrietjes. Chili ketchup. En hier binnenin hebben we ook nog een vegetable ashar. Wat eigenlijk een Indiaans gerechtje is. En eigenlijk een mix van groentjes met ook rode kool. Ziet er eigenlijk super lekker uit. Het ruikt alleszins geweldig. Oké, hier gaan we. Super lekker. Ik ben eerlijk gezegd heel blij dat ik niet voor à la carte gegaan ben. Want à la carte had ik een voorgerechtje, keuze uit 3 hoofdgerechten en een dessert. Uiteindelijk ga ik nu min of meer op dezelfde prijs landen. Dat het hoofdgerecht toch wel heel wat prijziger was dan het hoofdgerecht van het menu. Dus ik ga uiteindelijk wel iets duurder uitkomen. Maar het gaat maar over 2 of 3 euro. En ik ga het dessert gewoon skippen. Dit is al een hele mooie portie. Heel lekker. Even de mayokfrietjes ook testen. Met de chili ketchup. Best wel spicy, maar ook weer niet overdreven spicy. Eigenlijk een heel lekkere, een heel mooie burger ook. Nu, ik veronderstel dat die niet continu op het menu gaat staan. Daar moet je wel rekening mee houden als je komt. Dit was een specialty of the week, month, I don't know. Dus ik verwacht wel dat dit niet permanent op het menu staat. Maar het geeft wel een beeld van wat je kan verwachten van de keuken hier in Captain Jack's. En die is eigenlijk best heel lekker. Sommige mensen hebben zoiets van, nee, helemaal mijn ding niet. De Creoolse keuken, laat maar zitten. Te speciaal voor mij. En ik ga eerlijk zijn, ik ben hier ook eens heel slecht uitgekomen. Het was een dessert met bananen, blaren. Maar dit, wauw. Dit blijft toch echt wel een heel leuk adresje om te eten. Een beetje overpriced, moet ik eerlijk toegeven, maar je zit midden in de attractie van Pirates of the Caribbean. Je ziet hier de bootjes voorbij komen. Op dit ogenblik is er nu geen, maar het zal niet zo heel lang duren. Oh, voilà, daar zijn we al. Of er komt hier al een bootje terug voorbij gevaren. Met mensen die Pirates of the Caribbean gaan doen. De resto is eigenlijk het eerste wat je ziet als je vertrekt met het bootje. Ook een hele mooie resto. Heel sfeervol met alle lantaarns boven de tafel. Geeft echt een heel Caribbean sfeertje. Lijkt wel alsof dat je op een zomeravond ergens op een terrasje in de Caribbean zit. Hele leuk gethematiseerde resto.
Ook heel groot. De resto is in verschillende verdiepingen. En vol met allemaal hele leuke verwijzingen naar de film, naar Jack Sparrow, naar Pirates of the Caribbean. Jack wordt hier ook nog steeds gezocht. Ook de eigenaar is hier veranderd. Captain Jack Sparrow heeft dit restaurant officieel overgenomen. Tijd om de resto te verlaten. Nog even een laatste blik hier op de schatkisten en de rum. En dit heel mooi gethematiseerde restaurant. De vlag van Captain Jack Sparrow. Hier bovenaan kun je het zien. De rode spreeuw, de Red Sparrow, de vlag van Captain Jack. Zo, dit is het. Dit is het voor mijn video over Captain Jack's restaurant. Vroeger noemde deze resto de Blue Lagoon restaurant, maar uiteraard Captain Jack en Pirates of the Caribbean, de blockbuster, was heel populair. Dus de naam van dit restaurant veranderde al heel snel na enkele jaren naar Captain Jack's restaurant. Ik herinner mij helemaal in het begin was het zelfs mogelijk om Captain Jack zelf, hij liep rond in de resto, was het zelfs mogelijk om een selfie of een snelle foto te hebben met Captain Jack, die animatie verzorgde in de resto. Dat is gedaan. Geen animatie meer, enkel nog een heel mooi gethematiseerd restaurant met eigenlijk best wel lekkere food. Nu, de foodkost is dan weer iets anders. Het menu kost €55. Wij gingen à la carte, skipten het dessert omdat het hoofdgerecht er super lekker uitzag. En dat was het ook. Het was ook best een hele grote portie, heel lekker, maar wel €40. En €40 vind ik persoonlijk ontzettend veel geld enkel voor een hoofdgerecht. Way too much. Lekker, maar sowieso overpriced. Nu, we hebben al uitgerekend, hoofdgerecht en voorgerecht samen kwamen we op €58, wat eigenlijk €3 meer was dan het menu. We hadden ook de korting nog eens van de Annual Pass, dus ça va. We zijn onder die €55 gebleven, maar dan nog maakt €55 of €58 dit echt een van de duurdere resto's. Lekker, speciaal, niet voor iedereen, want niet iedereen gaat dit lekker vinden. Het is de Creoolse keuken. Dit was niet too spicy, maar er worden wel ingrediënten gebruikt die helemaal niet alledaags zijn. Koriander, heel wat Zuiderse specerijen. Je moet daar wel een heel klein beetje voor zijn en niet alles is even lekker, want ik heb hier ook al een heel slechte ervaring gehad. Het was iets met bananenbladeren, ik weet het niet meer exact. Was helemaal niet mijn ding, dus je moet hier ook wel een beetje geluk hebben en toch wel heel goed kijken naar de ingrediëntenlijst, wat je wil gaan bestellen. Want het kan ook wel eens tegenvallen. Maar als je een beetje oplet en je gaat dan genieten van de sfeer van de resto, wauw, super gethematiseerd. Lekker eten. Of het de prijs waard is, ga ik aan jullie overlaten, want het is best een beetje prijzig. Ik weet dat je eigenlijk veel meer food en ook heel goede kwaliteit gaat krijgen op heel veel van de all-you-can-eat buffetten hier in Disneyland Parijs. Maar dit is à table, je dineert in de attractie, wat het toch ook weer net iets wat bijzonder maakt. Zo, dat was het voor deze video. Als deze video voor jou nuttig was, don't forget, big thumbs up. Vergeet zeker ook niet te subscriben op het kanaal, mocht dat nog niet gebeurd zijn. Ik zie jullie graag terug hier in Disneyland Paris voor een nieuwe video. Bye.